Stop right now. Smile. He hard nooit verder. Smile. Nou, daar gaat hij. Stop. Stop Kut. video. Jo, stop die Good video. Just stop video is gewoon. Nee, hier naar net staan. Hoi. Hey. Phnom Penh dus. Ja, zeker. Ik vind het zo wel mooi dat ze het sardines gaan bij. Ja. Dat is net Sjen, hè? Hallo. Oh. This is
Ja. Ja, dat puntje met de klauwen. Oh. Nou, hier ben we even inklom. Nou, een lidstukje, hè. En Jan Willem die cruist even terug. Oh, dit. Oh. Wat er daarna? Ah, die film. Jezus, joh. Oh, god. Is het goed, ik Edje? Ah. Een maas beteerd. Daarachter dat groene ding met die grote tonnen. Dat hoeske daar sliepen Edje en Willem. En als we nou zijn heen draaien, dan gaan we weer naar rechts. En dan kunnen we hier erin. En dan gaan we omheen. En dan is dit uw plakje. Een mooie pijl. En hangwater. En dan lijkt Michel nog tegen een klamboek, boegding. Nou, zo mooi is wat. Uitzicht is protten van die grote planten en zo. Maar verder is het wel mooi. Goed. Dat ziet er ook wel leuk uit zo. Nou, wel best gedaan. Every time we said goodbye, I still love you. Remember all those nights we cried, all the dreams we had so close seems to all go up in smoke. Let me whisper in your ear, Angie. Ooh, Angie. Well, will you lead us
recording. Shut the fuck up, video. Out. Stop. Stop video. Stop. Hold. Stop. Stop In the right name now! of No, right now. Do Smile. Whatever do you need me? Shoot. Do you never Ah, dat was ook best een leave eigen me? gast, hè?